Geef me even een rapportje hoe de spraak is en muziek. Moet wel goed zijn, want het kost een kapitaal die hele kliek. Is het goed of kan het beter? Kom eens even in de eten. Elke zondagmorgen is om Piet al vroeg druk in de weer. Sjouwt met kabels, platen, spelers en cassettes op en neer. In de hoek bij de kalender heeft hij zijn geheime zender. Geef me even een rapportje hoe de spraak is en muziek. Moet wel goed zijn, want het kost een kapitaal die hele kliek. Is het goed of kan het beter? Kom eens even in de eten. Heel de dag is Omer Piet nu met zijn zender in de lucht. Overal is hij bekend, dan bovenal is hij berucht. Hoort bij Gilde der Piraten, Tante Mien in alle staten. Geef me even een rapportje hoe de spraak is en muziek. Moet wel goed zijn, want het kost een kapitaal die hele kliek. Is het goed of kan het beter? Kom eens even in de eten. Tante Mien komt plots in actie, gooi de grendel op de deur. Schreeuwt opeens de blauwe taxi, Piet pas op een racechauffeur. Maar Afeet is een bekende, het is opa uit Oostende. Geef me even een rapportje hoe de spraak is en muziek. Moet wel goed zijn, want het kost een kapitaal die hele kliek. Is het goed of kan het beter? Kom eens even in de eten. Na wat bier en huppelwater gaat Piet weer aan